Dan gaan we naar Neer. Afgelopen weekend was het de kermis. En traditioneel op de kermis zaterdag wordt er dan een toertocht georganiseerd voor aaie brommers. Van heinde en verre waren ze naar Neer gekomen, traditioneel op kermis zaterdag. De trotse eigenaren van brommers uit de vorige eeuw. Het leek wel even of de nozems van weleer er brommers nog allemaal gewoon in de schuur bestaan. Op diverse plaatsen zitten dan ook verenigingen die eens in de zoveel tijd een toertocht maken. En als iemand aan ons zou vertellen dat hij in Neer een van de grootste is, dan geloven voor zich eer. De hele straat was er voor afgezet om plaats te bieden aan al de brommers. In Neer hebben we de jaarlijkse kermisrit. Dat is een toertocht voor bromfietsen. En we verwachten vandaag ongeveer een 350 tot 400 bromfietsen. De brommers die komen van alle kanten. Het lijken wel vliegen wat er vanmorgen binnenkomen. En daar zitten ook heel excentrieke, heel mooie exemplaren tussen. En ieder jaar krijgen we ook van heinde en ver krijgen we bromfietsen uit het hele land. Ik kom uit Numersdorp. In de buurt van? Dat is net onder Rotterdam, 20 kilometer onder Rotterdam. Ja. En dan helemaal naar Limburg toe om hier te toeren. Dat is een leuke dag lijkt me. Ja, het was mooi weer en ik had het echt gepland om eens een keer hier de kermisrit te rijden. Want ik had er veel van gelezen, al jaren, maar nog nooit hier geweest. Dus ik denk, nou, vandaag ga ik eens hier naartoe. Een dochter mee en nog een vriend mee. Dus we zijn met 3 bromfietsen. Kar. En er zit een bijzonder exemplaar bij. Ja, eigenlijk alle 3. Een Brini, een Rotterdamse bromfiets van 1963 en een Poeg Cross. De bouwjaar weet ik niet precies, maar dat is ook zeg maar jaren 60. En dit is echt een bijzondere. Dit is een Union Boomerang. Union is een Hollands fietsen- en bromfietsmerk geweest. En die hebben dus ook bromfietsen gebouwd in de jaren 60. En dit is een exemplaar van 1961. En hij staat al 5 jaar bij mij in de showroom, maar ik heb er eigenlijk nog nooit een rit mee gereden. En vandaag mag hij eens een keer een toerrit mee rijden. Ja. Voor het eerst in 5 jaar, maar gaat hij de weg op? Ja, dat klopt. Nou, ik heb bij mijn dorp al een paar keer gereden, maar nu echt een toerrit met meerdere kilometers. Heel veel plezier vandaag. Dank u wel. Nou zijn het ook wel veel oldtimer, maar is het verplicht een oldtimer om mee te mogen rijden? Nou, het is niet verplicht. We doen een beetje zo. Maar zo te zien, de meeste haaien zich daar toch wel aan. De meeste haaien zich daar aan, ja. Ja, en het zijn bromfietsen vanaf de jaren, laten we zeggen, begin jaren 50 tot eind jaren 90. Dat is ook nog een heel stuk nostalgie wat we hier zien. Hè? Een heel stuk nostalgie. Zowel de bromfietsen, maar ook de berijders. Heel veel plezier vandaag. Hoe gaat je naartoe vandaag? Het gaat richting Noord-Limburg. Zevenum, Maasbree, dat kant. Wie de route precies loopt, weet ik niet. Ja, daar hebben we speciale mensen voor. Maar het wordt weer een geweldige route.